sportliefhebbers, uw aandacht voor Stadion met Tom Tonings. Goedenavond. 2015 was een fantastisch jaar met veel doelpunten, schitterende borstcontroles en enkele prachtige balletjes tussen de benen. Maar genoeg over mij, want er werd ook gevoetbald. Welkom bij Stadion. Ja, welkom heren, Michel Preud'homme en Hein van Hazenbroek. Ja, goed, laat ons het even hebben over het meest opvallende moment van 2015. Ja, allee, dat zal weer over mij gaan. Wat heb ik nu weer misdaan? Allee. Ja, nee, ik bedoel het spreekwoord dat ingezet werd door Benito Raman van AA Gent. We luisteren even mee. Ja. Ja, daar. Weer al dat spreekwoord over die landbouwers die zogenaamd voor de mannen zouden zijn. Ja, nee, hij zong alle boeren zijn homo. Maar dat klopt niet, jongens, trouwens, want ik heb een steekproef gedaan en de meesten vonden zelfs een lichte streling over de bil niet leuk. Ja, maar allee, dat gaat weer over Club Brugge, hè, daar, allee. Ah ja, ja, die worden boeren genoemd, hè? Ja, ja, oké, okay, dan zal ik zo snel mogelijk een steekproef moeten doen onder de bruggelingen om te kunnen bevestigen of dat zij allemaal homo zijn of niet. Allee, kijk, maar misschien de buffalo's, misschien zijn dat ook jullie. Jullie zijn misschien ook homofielen. Want een buffalo, allee, dat is toch een Jeannette-koe? Ja. Ja, dat is waar. Maar waarom zingt men zo'n ongefundeerde liedjes? Maar ja, Tom, ja, jong, het zijn toch altijd bekende deuntjes waar dan een tekst wordt ingesmeten, hè? Ja, en ze zingen dan over mij, voilà, en over Club Brugge, bon. Ah ja, zoals bijvoorbeeld, allez, Michel. Ja. Voilà, voilà, altijd over mij, maar ik zwijg, ik laat mij neuken in stilte. Ja, voor mij mag er geluid bij. Soms gaat het ook over die scheidsrechter, hè, waarvan ze zeggen dat zijn moeder in de prostitutie werkt. Ja, ja, ja. Ja, dat van vuile zwetten aan moeder is een hoer. Ja, en trouwens, dat is niet waar, want ik ben achteraf die moeder gaan bezoeken en ik heb haar niet moeten betalen. Ja, goed. Ja, ik denk dat we best hier afsluiten. Ja, en er zijn anders ook nog die liedjes natuurlijk over de grootste pispaal van het jaar, hè? Ja, wie? Sjaal van Tom Konings! Ja. Daar is de sjaal van Tom Konings! Ja, ja, ja. De sjaal van Tom Konings! Waar is de sjaal van Tom Konings?